was i går regn. Wie mir als gift de kruiste alte hel. Met 47 gjelder vroegste lekker. En meer is just een stel. Weg jen wil het maar een lukken. Eine minder dat is een doorzien. Weer krapjes op een rietje. Daar is nog lang geen kiem. Mijn favoriete nummerke is helder. Dit was de lange tijd die alles zien vanzelfde. De een en er een, die lieve fijn idee. Eén van die alleen is weer te helder. Draait ze om, of zet ze op de kop. Ze blieven altijd stop. Maar als ze op dinsdag of een 12 slijkt, dan is de vaste morgen weer gedaan. De Maas is bijna 1000 kilometer. Plus en minus is zo gek wie ongeveer. In de beerglas nog geen 18 centiliter. En diks is keer op keer. 3 keer 6, dat is de antichristus. De apostelen die waren met z'n 12. En